langer maak oom. Trek hom op. Trek. Daar is hy. Wat lek manne. Kom hulle. 3. Wat? Kom. Hij moet opschieten. Ze hebben nou niet opschieten. Maar dat is sterk mooi, hè? Dat is nu niet gelijk. Ja. Ja, van een afscheid. Dat is wel. Trek. Dat is sterk, hè? En toch? Dan zit je hem onder een peet. Ja. Kijk. Kijk maar naar kom. Als we net trekken. Pat. Tel op mannen. 1, 2, 3. Wat nou? Iemand moet afvallen. Wat van? Hij is baie zwaar want ons het nog op. Oké. Hulle reg. Kom hulle. 1, 2, 3. Kom. Drop die pijp. Go down with the pipe. Wat is die onder? Daar ribbels wat nou hier vast zit. Ja, maar is waar. Daar hebben ze nou uithalen. Ja. Brand. Wijk. Right. Again. Ja, wacht eens ik naast hem. 1, 2, 3. Kom. Reverse. Trek. Boel. Again, trek. Push. Dan moeten we nou net hier opkijken. Oké, dan moeten we zo weer opsteken. 1, 2, 3. Jullie sterk, ja, maar jullie kram lekker, hè? 3. 1, 2, 3. Nog een beetje. Nog. Kijk. En nog eens. Best. 1, 2, Nog een beetje. 3. Dan wordt jullie een beetje stootkracht. Yeah. Just one cow can kill. Well done, guys. Alright.